Hey mensen, fijn dat jullie kijken voor weer een nieuwe video. En vandaag ga ik weer een Pokémon pack opening doen. Namelijk dit Evolution pakje. Ik heb er zin in, hopelijk jullie ook. Dus laten we beginnen. Ja, die dingen. Yes, super. Ook best een mooi pakje eigenlijk. Kijk, nogmaals, een beetje pakje eigenlijk precies hetzelfde. En dan, als eerste altijd Pokémon. 1, 2, 3 kaarten. Als eerste. Een glimmende Gastly. Ik weet niet of jullie het... Ja, zo zien jullie het. Best cool. Oké, Gastly. Pikachu. Growlithe. Een Spook Energy. Sorry. Een Charmander. Wat heeft hij nu een rots in de fik gestoken? Een gras in de fik gestoken. Sorry. Een Farfetch. Op de Game Pokémon X is die best zeldzaam eigenlijk. Zie je hem bijna nooit. Best geluk hebben. Een Metapod. Ja, een Metapod. Een Switch. Een trainer Switch. Een Koffing. Hey, die had James die Pokémon niet van die Rocket? Ja, ik denk van wel. En een Metro. Zo, dat was mijn tweede Pokémon pack opening. Vonden jullie dit nu een leuke video? Geef alvast een duimpje omhoog. En dan komen er zeker meer van deze. Dus, dag!